20 seconden. Mensen, we gaan bijna beginnen onthouden. Hè? Als ik zeg welke dieren er blijft, gaat u helemaal uit uw plaats. Let's nu wel zelf door. Anders gaan we van... Ja, goeie welkom allemaal bij Iepen Up Live. Fantastisch. Ja. De sale zit weer vol, want we hebben best iets actueels bij de poort. Het begon zo mooi in het nieuwe jaar. Praten dat er een skip wie, wat containers verlen hier. Werd misschien wel van alles inziet. Dan giet het juttersbloed sieren bij de eilanders. En die je machtig eruit om uit om wat te pakken te krijgen. Maar wat eerst een mooie juttersbuurt lieken, waar het letter een ecologische ramp. Met al het plastic en stoffen en rotzooi die het omspielde op de eilanden. Er moest zelfs het leger bijkomen op Schiermonnikoog erg om de boel op te roemen. Al die spullen wie een onderwijs voor us natuurlijk. Het oor ziet ze net op die boord. Maar plastic, hoe zit het er nou eigenlijk mee? Hoeveel broeken wie? Waar broeken we het voor? Hoe we dat maken? Hoe komen we er al? Kennen het al je oors? Daar zit het van Nieuw Oerha. Maar een heel soort verschillende gasten. En ik ga even een oer in het Hollands, want hier staat onze... Ja, jij noemt jezelf afvaljuf. Klopt dat? Kom er eens even bij. Ja, dames en heren, Caroline Adriaanse. Ik zie, je bent erop gekleed. Jij bent afvaljuf. Wat houdt dat in? Ja, als ik workshops geef, dan ben ik de afvaljuf. En anders ben ik gewoon Caroline Adriaanse. Die zag ik aankomen, ja. Ja, dus ik ben kunstenaar. Ik werk 25 jaar met afval. En in mijn workshops werk ik ook met afval. En ik wil laten zien dat je eigenlijk niets hoeft te kopen om fijn te knutselen en aan de slag te gaan. Wat ga je hier nu maken en wat heb je allemaal mee? Ik ga een landschap voor de aangespoelde ponies maken. En dit is afval eigenlijk huistuin en keuken, zoals de shampoofles, maar kapotte wasmanden van de straat, spullen uit containers, ja, alles en nog wat. En wat vind je zo leuk aan werken met afval? Oh, leuk. Waarom niet gewoon hele lekkere, nieuwe, dure dingen? Oh nee, maar plastic is prachtig. Het is een prachtig product. Dat is natuurlijk we gaan er verkeerd mee om, maar plastic is prachtig. Dat kan je straks zien. Het is alleen maar groen plastic. Het is niet geverfd, dus het is gewoon in allerlei kleuren, allerlei vormen. En ja, ik vind het gewoon erg mooi. Maar we gaan er verkeerd mee om. En dat hoop ik dat mensen zich ook realiseren. Belachelijk, wat hebben we toch veel en waarom gooien we het toch ook allemaal gewoon weg? En wat kopen we veel? Want dat is natuurlijk wel een beetje ook met nu wat aangespoeld is. Ja, alles wat je koopt wordt afval. Nou, onder andere wat aangespoeld is, bijvoorbeeld daar in de stellages, maar ook bij u op tafel. Allemaal dus denk erom, ze moeten niet te dicht op de kaasjes met het haar. Dat heb ik aan de lijve ondervonden. Ja, dat zijn is nog maar een fractie van de aangespoelde ponies. Of My Little Ponies, of eigenlijk nep My Little Ponies zelfs, begreep ik. Jij gaat er een soort landschap van maken, dat gaan we in de gaten houden. Komen bij jou terug. Dankjewel, succes. Caroline Adriaanse. Ja, en dan geven we nou eigenlijk even waarom waar het al je begon, begin januari. Marianne. Ja, we beginnen waarom naar waar het al begon. Want het begon natuurlijk bij de grote containerramp van de MS Zoe. En naast mij stiert Lennart Geerts. En jij bent, want we doen het even in het Nederlands. Dat wou je heel graag. En dat kunnen wij gelukkig hier ook. Jij bent student aan Stende, Pabo-student. Maar je bent ook journalist voor Terschelling TV. En jij was als een van de eerste op het strand. Ja, eigenlijk wel. Ja, een van de eerste. Ik weet nog goed, het was 2 januari vroeg. Ik was net wakker. Ik kreeg een appje. Er schijnen een paar containers aangespoeld te zijn. Was je op het eiland op dat moment? Ja, zeker. Het was kerstvakantie. Dus ik kan niks doen als Pabo-student. Ja, jij dacht lekker niks doen. Toen kreeg je dat appje en toen? Ja, toen heb ik mijn andere collega's opgebeld. En nou ja, binnen 5 minuten zat ik van mijn bed in de auto. Dat ging echt ruw. Ja, want blijkbaar had je toch het gevoel, dit is iets. Ja, nou ja, je weet het natuurlijk nooit zeker. We gaan wel vaker op pad en dan kom je wat tegen. En dan denk je, nou ja, kijk maar of het bruikbaar is. Maar dit, ja, in eerste instantie had ik niet door dat het al zo groot was. We kwamen op het strand. Nou ja, we reden richting het strand toe. Echt heel veel auto's tegengekomen. Toen kwamen we uiteindelijk bij de strandovergang, werden we tegengehouden door de politie. Want dat was nog niet vrijgegeven. Ze wisten nog niet precies wat er aan de hand was.
Dus ja, wij maar wachten. En toen op een gegeven moment, ja, we zijn van de pers, we moeten er door. Maar we kwamen er niet door, hoor. Dat is echt... Maar toch is het jou gelukt om beelden te maken. ja, Je hebt uiteindelijk beelden gemaakt. Ja, want we hebben 5 minuten stilgestaan bij de politieauto. En toen, ga maar. Toen werd het vrijgegeven voor iedereen. En toen kwamen de auto's van alle kanten. Dus echt... En toen liep ik op het strand met mijn collega. En er waren nog 2 teams van ons onderweg. Want we hebben gewoon iedereen meteen opgebeld. En toen, dan zie je wat van die My Little Ponies liggen. En dan denk je, nou ja... Is dit het? Ja, nou ja, dan denk ik, ja, weet je... Even is het leuk, maar dan denk ik... Ik dacht al heel gauw aan de ramp die het met zich meebrengt. Ja... Die rommel blijft er wel gewoon liggen. Maar dat viel dus reuze mee. Want ik heb dus heel veel ponies zien liggen, opgeraapt. En ik denk, nou ja, leuk. Dus ik heb ze weer weggelegd. Ik kwam 2 uur later terug, alles weg. En je zegt 2 uur later was alles weg. Ja, de ponies dan. De rest nog niet. De rest Nee. ja. Typisch, hè? Ja, hoe kan het? Nee, ja. Nou ja, je ziet het. Ze staan hier en iedereen die zit er ook meteen aan. Iedereen vindt ze heel aantrekkelijk. We gaan even kijken naar jouw beelden. Want dit heb jij gemaakt. Ja, met mijn collega's. Ja, hier zie je vooral de hoeveelheid lampen. Dat was echt... ja, hier zie je de ponies. Die waren er echt... Ja, ik heb ze opgeraapt en weer weggelegd. Die heb je niet meteen in je zak gestopt en... Nee, ik denk, wat moet je ermee? Ja, vooral dit was het probleem, hè, dat het meteen de duin inwaaide. Dat, ja, op sommige plekken in de duin vind je het nog steeds terug. Ja, hier zie je druk mensen jutten. Kijk, ja, als je dit ziet, word je gewoon verdrietig. Ecologische ramp. Burgemeester Bert Wassink was ook met ons mee. Die hebben we opgehaald. Die heeft het gezien en die was meteen heel verdrietig ja, want dat is wat door je heen gaat op het moment dat je dit ziet. Ja, want ook heel veel eilanders, yes, eindelijk weer wat aangespoeld. Maar nou, persoonlijk had ik dat niet zo. Nee, want zo'n enorme omvang, dit hebben jullie nog nooit vaker meegemaakt, toch? Nou ja, met de schoenen in 2006 schijnt wel ook heel veel te geweest te zijn. Maar ja, toen was ik zelf nog 7, dus ik kan me weinig herinneren. Ja, die lampen vooral, er rijden zoveel auto's. Je rijdt er overheen en je band is stuk en die lampen liggen en die lampen, daar. ja, En dat glas gaat ook ligt niet natuurlijk... weg. Nee, ja. en die containers in zee. En oh ja, kijk, wat een band op het strand. Maar wij hebben die beelden toen gemaakt. En toen hebben we gedacht, dit moet de NOS weten. Dit moet iedereen weten. Maar we bellen de NOS op. Nou, ja, we hebben 2 foto's van iemand en we vinden het wel prima zo. Die hadden niet door wat er aan de hand was. En toen later hebben we nog een keer gebeld. Maar het is echt wat aan de hand, hoor. En ja, Omroep Friesland zelf zat op de boot. En RTL 4 zat op de boot om 12:30. En die kwamen ook. En die zijn we 's middags ook een paar keer tegengekomen. Weet je, weer een camera, weer een camera. Op een gegeven moment meer pers dan jutters. Maar... het idee was duidelijk. En toen belde de NOS op van... we hebben wel een reporter die nog op de Schelling op vakantie is... want het was kerstvakantie... maar we hebben geen camera en microfoon. Dus toen hebben we dat 's middags nog gedaan. Dat was ook weer een hele ervaringrijker, omdat gewoon... Ja, nou ja, dat is dan een geluk bij een ongeluk, zeg maar. Je zag meteen allemaal mensen... Je zei, er waren meteen allemaal auto's bij... en meteen allemaal mensen bij. Ja, dat juttersbloed... dat stroomt toch een beetje door de aderen van de Terschellingers. Ja. Hoe zat dat nou? Want officieel... mag je toch niet houden wat je vindt? Nee, dat moet officieel allemaal naar de strandvonder. En dat is onze burgemeester. Maar die was ook al gauw op het strand. En die denkt, wat mensen meenemen, nemen mensen mee. Dat hoef ik niet op te ruimen. En nou ja, dat blijkt. Maar afgelopen dagen zijn er weer allemaal boomstronken aangespoeld. Die zijn weer van een ander schip afgevallen. Ja, het gaat maar door. Maar die moeten we allemaal weer inleveren. Want die wil de douane hebben volgens mij. Precies weet ik niet. Maar, ja, want je moet dat aangeven, toch? En ja. In dit geval was het omdat het een ecologische ramp was... dat vooral wat opgeruimd werd, toch? Ja, en maar er zijn ook mensen bezig geweest op de Schelling... die hebben een trekker omgebouwd van het loonbedrijf... naar een of andere plastic uit het zandhaalmachine. Het was echt... Wat bijzonder. Ja, het was ook de tweede dag. 's Middags kwam ik weer, toen was het er bijna allemaal weg. Die eerste dag 's avonds was al het bruikbare spul was allemaal weg. Allemaal weggejut. En toen lag er alleen nog maar plastic. En toen ook een collega van mij, die heeft ook meteen gezegd... van we moeten hier wat aan doen... En de volgende dag zijn 's ochtends heel veel mensen wezen opruimen. En eigenlijk bij Horen begon pas weer de rommel. Dat is halverwege het eiland. En de eerste helft van het eiland was helemaal schoon. Ja, dat ging echt heel snel. Dat dan zoveel mensen, dat je dan toch zoveel gedaan krijgt. Lagen er nog bijzondere dingen van waarde tussen? Nou ja, voor zover je een My Little Pony van waarde kan noemen. Ja, weet je, ik heb er wat meegenomen... Hello Kitty portemonnees, zo in plastic, maar ook zonder plastic, dat het plastic dus ergens los zag, wat je net in de beelden ook zag. En vooral heel veel
auto-onderdelen ook. Ja, dat nou ja, je dat denkt moet maar van, net passen dan, hè? ja, maar moet je nou met zo'n achterlamp? Ja. Dat zal wel Nou niet ja, meer je doen. zal hem nodig hebben. Nou ja, deed die video ook heel veel van deze lampen. En echt mensen die denken, ja, lampen. Maar thuis deed niks het meer. Ach, ja, Zee nee, gelegen, hè? aangetast natuurlijk, hè? Ja. Oh, en ook heel veel... ja, gewoon Maar die zijn best leuk. Ja, het zand zit er nog op, zie je. Ja, het is niet schoongemaakt, maar... Nou ja, het loopt ook niet meer zo Nee, zo het is soepel. niet meer de trein Nee. die het geweest is. Maar er was niet echt... je bent er niet rijk van geworden. Nou ja, Nee. dat is wel een mooie Ferrari trouwens. Ja, dus Ja. Max Verstappen is er niks bij. Het is echt, Nee, want er waren ook grote verhalen over tv-schermen en dat soort dingen. ja, maar de tv-schermen zat geen bedrading en alles heeft in het water gelegen. Dus dat is het ook niet. Dus je hebt er niet echt iets aan overgehouden. Dit is het enige wat je... Nou ja, weet je, goed. mijn collega heeft dit meegenomen. Ik mocht wel wat lenen. Nou ja, als je het schoonmaakt, kan je er misschien nog wat mee. Maar ja, ja. ik zie mij zelf er nog niet echt mee rondlopen. Nou, voor het verhaal. Voor het verhaal is het wel leuk. Hoe staat het nu met de stranden? Hoe ziet het er nu uit? Hoe ligt het er nu bij? Nou, van de week dus al die boomstronken, die lagen er Boomstronken, allemaal. ja. En die opgehaald en weer ingeleverd, voor zover dat gaat. Maar op het strand zelf zie je niet zoveel meer. Af en toe in het duin nog een klein beetje, maar dan neem je dat mee. En hoe is het met die kleine plastic korreltjes die we overal zagen? Ja, die zie je niet meer, die zitten in het Die zand. zitten echt allemaal Ja. in het zand gevoeld, hè? Ja. Ja, dan krijg je er ook... Dat is echt verschrikkelijk natuurlijk. En hoe denk jij nu dat dit dan verder moet? En hoe dit nou... Want die korreltjes zitten daar nog in dat zand. Er zal ongetwijfeld heel veel aanspoelen. Ja, want er zit nog heel veel op de bodem in de Ja. containers die En ze als die weghalen. openslaan, dan komt het natuurlijk ook weer, wordt het natuurlijk ook weer aangespoeld. Nou, ik hoop dat het op dezelfde manier verder gaat als hoe het nu gaat. Dat gewoon iedereen gezamenlijk het opruimt. En waardevolle spullen zijn sowieso snel weg. Maar je maakt je na het zien van deze hele actie niet echt zorgen dat dat niet snel opgeruimd wordt. Nee, als je ziet hoe het nu gegaan is, heb ik het vertrouwen erin dat het volgende keer gewoon weer zo gaat. Nou, dat is een hartstikke mooie conclusie. Ja, toch? Dankjewel, Lennart. Graag gedaan. Daar mag inderdaad best even voor geklapt worden. En wij gaan even naar het podium, want daar staat onze muziek klaar. San XYZ. Yo, We hebben jullie gezien bij Rise Up. yes, en dat jullie klopt. gaan hier even voor ons wat lines droppen, begreep ik? Ja, we gaan even lekker optreden. Oké, Zeker. San XYZ. Oké. Oh, zo! Hey, ja. Yo, dames en heren. Jullie zitten er allemaal heel mooi bij. Maar ik wil een beetje energy voelen, ja, dus een beetje schudden mag. Hey! Damn, bad boy blues. Don't wanna walk in my shoes. They say you got something new. Hey, I am a rebel, a fool. Yeah. Hey, out there enjoying the way. Yeah. But nobody see how it's made. Hey, counting for days. This is the first of the phase. Damn, bad boy blues. Don't wanna walk, which I do. Hey, you need some ride in my pool. Cool. You gotta leave. For having more pleasure than me. Hey, call me a dog or a beast. Hey, I don't give a fuck what you see. I am nothing more than me. Yeah. Yo, can I ask you something? If I was talking with psychiatrists instead of stalking, I'd be close to destruction. I'm thinking next to nothing. Let me get back on topic. Will you still kinda love me? Right? Never been cool, but I'm popular. You can see me on binoculars. Up in the sky with a rocket star. Nobody cares who the fuck you are. It's what they've been saying to me. I stick around when I'm moving my feet. Sit on the sidewalk, lay on the street. Don't see I got no perspective from me. Hey. Damn, bad boy blues. Whoa. Don't wanna walk in my shoes. Yeah. They say you got something new. Hey, I am a rebel, a fool. Whoa. Nobody else wanna jump. Say my decision is wrong. I just don't wanna be gone. Hey, they say the vision is dumb. Could be, but I feel it in my soul. So light beam shooting from my torso. Also, I've never been through a war show. I ain't not a star, but I feel it like it more so. Oh boy, stranger, Mr. Danger. She said I could never change it. You should step back, Mr. Headback. Flying like I got a jetpack. Up and away, my feet are sore like I'm walking for days. You should wonder when you come in the face. I am deranged, I'm feeling how when I sit in the range. They're calling me Icarus, say I'm delirious. Hop on the beat and I'm killing it. Flow is so gritty, it's almost despicable. I know your haters been fearing it. Mysterious boy, break the pyramids. Honored and well, they can feeling it. Vision to see and I'm reading it. Talk about falling for millionaire. We all alone in the car. Slam me no pussy, just doors. I got the floor galore. Flower obsession, they think that I'm bored. Damn, bad boy blues. Huh? Don't wanna walk in my shoes. Hey. They say I got something new. Whoa. I am a rebel, a fool. Hey. They out there enjoying the way. Splash. Nobody see how it's made. Cash. Counting for days. Yeah. This is the first of the phase. Whoop. Damn, bad boy blues. Hey. Don't wanna walk in my shoes. Yeah. They say I got something new. No. I am a rebel, a fool. Yeah. Nobody else wanna jump. Say my decision is wrong. I just don't wanna be gone. They say the vision is dumb.
They say the vision is dumb. What? They do not know what they want. I swear to jump in the gun. Don't give a fuck cause I'm young. Run it, like me up to something. Catch him, oh God, he won't see it coming. If she think I'm cool, we already fucking. Never fighting, I'm a love. Leading the uprising, doing that upright thing. You know I'm up like Slam. Now you see me out flying. Don't let your bad boy loose. Don't move like a bad boy move. Don't walk in the bad boy shoes. That's that bad boy blues. Hey, yeah. Bad boy blues. That's that bad boy blues. Hey, whoa. Ja, wow, hey. Wow! Sam XYZ 0512. Represent. Ja, ze komen straks nog terug. Dit zijn mijn favoriete drasters. Bij mij aangeschoven is Ineke van Gent. De microfoon ligt naast je, dan kunnen we jou ook horen. Burgemeester op Schiermonnikoog. Je zat heel hevig mee te knikken met het verhaal hiervoor van de vorige spreker. Er wordt wel gezegd, er is niks meer te zien. Maar ik denk dat jij als burgemeester hier nog dagelijks mee bezig bent, of niet? Nou ja, ik zeg steeds, kijk, de Schelling had 1 dag eerder dan Schiermonnikoog al die rotzooi op het strand. Bij ons begon het in de nacht van 2 op 3 januari. Meteen veel jutters op het strand natuurlijk. Nou, ik had ook zoiets pragmatisch opgeruimd, staat netjes. En het is zo even nog in aanvulling, als spul in zee heeft gelegen, dan zegt de douane ook heel snel van, het is waardeloos geworden. Je mag dan wel jutten, maar je mag het niet verkopen. Nou, dat is best lastig te controleren, maar daar moet je ook iets wat pragmatisch dan mee omgaan. Er is heel veel rotzooi aangespoeld. We hebben wat minder Little Ponies, want dat ziet er natuurlijk heel schattig en kleurrijk uit. Maar het is wel diep triest wat voor rotzooi er allemaal aanspoelt. Van schoenen, tuinmeubels, vliesdekentjes, matrassen, zeepompjes en heel veel kleine plastic witte bolletjes. Ja, en wanneer gebeurt dan bij jou als burgemeester dat je eerst gaat denken, nou eerst maar eens even zien en dat je dan realiseert? Nou ja, ik ben 's nachts gebeld en toen ben ik 's ochtends heel vroeg, toen het licht was, toen snel het licht was, ben ik ook het strand op gegaan om te kijken wat is hier aan de hand. Ja, en die plastic bolletjes, die zagen we toen ook al liggen op de vloedlijn. Dat waren zakken van 25 kilo. Maar dat zijn zulke kleine bolletjes. Daar zitten dan echt een paar miljoen van die kleine witte plastic bolletjes in. En we hadden ook nog hele kleine grijze staafjes van plastic. Dat is allemaal granulaat. Dus dat is allemaal een onderdeel om daar weer spullen van te maken. Nou, dat zag je op de vloedlijn liggen en ik had meteen wel zoiets van, dat wordt het allerergste. En zeg nu ook nog steeds, want het strand is opgeruimd, maar het strand is niet schoon. Nee. Want daar ligt nog steeds van die plastic rotzooi. Dat is ook hartstikke moeilijk om dat weg te krijgen. En ik moet zeggen, ik had wel hetzelfde als Bert Wassink en de andere burgemeesters en burgers van de Waddeneilanden en de liefhebbers van de Waddeneilanden. Van dit is toch echt wel een ecologische ramp wat hier gebeurt. Je kunt lachen om het jutten, maar als je ziet wat er echt gebeurt, dan is het meer om te huilen. Ja, en je hebt zelfs op een gegeven moment de hulp gevraagd van het leger. Ja, klopt. Wat deed je daartoe besluiten? Nou, wij hebben op ons eiland, en ik had overleg met mijn collega van Terschelling daarover. Maar bij Schiermonnikoog is het zo dat je 2 delen, de oostpunt van het eiland, de Ballig, maar ook de westzijde. En zeker in de winter, het is lang donker, je zit met de getijden, dus je kunt ook niet heel lang op plekken komen. En daar lag wel heel veel rotzooi, maar dan er loopt natuurlijk geen trein, een tram of een bus of wat dan ook daar naartoe. Dus mensen moeten dan eerst toch behoorlijk eind lopen voordat ze kunnen gaan opruimen. Ja, en ik dacht, ik heb trucks nodig, ik heb mensen nodig die op linie... Ja, ik heb opeens allerlei militaire termen geleerd. Daar moesten ook wel veel mensen een beetje op lachen gezien mijn achtergrond. Ineke van Gent, de generaal, ja. Ja, maar nee, de kolonel. Het was een kolonel, okay, ja. Excuus, ja. Je moet wel echt goed weten, want dat is belangrijk, hè, het leger. Weet het niet, ja. Nee, maar ik denk, ik had wel zoiets, we moeten pragmatisch zijn. We hebben nu hulp nodig, dat moeten we gaan organiseren. Militairen waren er ook al op vrijdag, zijn 3 dagen gebleven. En die hebben ons echt heel goed geholpen. Nou, en als het leger ingeschakeld kan worden voor civiele doeleinden, dan vind ik dat hartstikke mooi. Dus, een cirkeltje weer rond met jouw achtergrond. Het cirkeltje is rond, ja. Hoe lang gaat dit, want jij hebt natuurlijk ook, denk ik, aan jouw mensen gevraagd, en mensen die het kunnen weten, hoe lang gaat dit impact hebben op de natuur op mijn eiland? Ja.
Nou, ik denk dat helaas dit best wel lang impact gaat hebben. Wij hebben vorige week gehoord dat het niet om 291, maar om 345 containers gaat die overboord zijn geslagen. Allemaal stukgoed, dus dat zijn My Little Ponies, maar ook gimpies en allerlei andere, ja, een beetje rotzooi van onze consumptiemaatschappij zou je kunnen zeggen. Allemaal ook weer verpakt, hè. Want plastic wordt weer verpakt in plastic en dat wordt dan ook weer samengebundeld in plastic. En dat spoelt ook allemaal aan, piepschuim wat verbrijzelt, et cetera. Dus ik denk ook afhankelijk van het tij, de containers zijn allemaal kapot, heb ik begrepen. Dus de inhoud van die containers blijft grotendeels op de zeebodem liggen. En als het dan weer gaat stormen of dat soort dingen, heb je dikke kans dat het weer opnieuw gaat aanspoelen. Dus het kan zomaar weer zijn dat je wordt gebeld in de nacht van het strand ligt weer vol met wat er nog... Er zijn allemaal voorbeelden van jaren geleden. Is er eens een Lego aangespoeld op eilanden en nog steeds spoelt er af en toe Lego aan. Dus dit is echt iets van de lange adem. En als het gaat om die plastic bolletjes, ja, dat is het grote risico dat dat in de natuur verdwijnt. Dus, denk je, want het is niet toevallig dat er een vrachtschip vaart, want die varen natuurlijk heel veel op die route. Ja. Zou het gewoon elk moment weer kunnen gebeuren eigenlijk? Nou, jawel, dat zou kunnen, maar je moet daar ook niet heel pessimistisch over doen. Kijk, wij hebben als 5 Waddenburgemeesters wel meteen gezegd, wij gaan het ijzer smeden nu het heet is. Dus we hebben een brief gezamenlijk gestuurd aan de Tweede Kamer en aan de minister. Het is nu ook zo dat er in maart een debat gaat plaatsvinden over deze ramp. We hebben net deze week er ook nog een mooie ronde-tafelgesprek uitgesleept, zodat wij zelf als burgemeesters ook daar kunnen vertellen in Den Haag, ja, wat voor impact dit heeft en wat er en ook Dan praat je met de Kamerleden toch, hè? Is dat? Met de Kamerleden. Ja. En wij hebben ook gezegd van we moeten wel een aantal maatregelen treffen over die snelweg. Waar al die boten varen. Er zijn 2 routes boven de Waddeneilanden. Nou, er is een lage route en een hogere route. Dat heeft ook te maken met de lengte. Dit schip heeft de onderste route gekozen. Nou, dat is toch vrij discutabel of dat wel klopt. Dus daar willen wij ook echt meer van weten. En waarom is het discutabel? Omdat een schip van deze grootte niet die... diepte van het schip te maken. Ja. En als je dan wat reuring krijgt op het schip en het raakt de bodem, omdat je te weinig diepgang nog hebt, dan krijg je eerder problemen. Maar dat deden ze waarschijnlijk uit economische motieven. Ja, minder lang varen is sneller daar. Tijd is geld, dit soort dingen. Het gaat om heel enorme business. En we hebben ook gezegd, je zou eigenlijk via een GPS-systeem en het chippen van die containers, zodat je weet als dit gebeurt waar ze dan liggen. Dat je ook weet precies wat erin zit door de chip op de container. Ja, en wij willen heel graag als burgemeesters dat, net als bij een olieramp, ook bij dit soort rampen, gewoon meteen een protocol, meteen de hulpverlening, meteen het opruimen, acuut kan starten. Want dat heeft nu best even geduurd. Zodat de NOS het ook gelijk snapt. Nou, ik wil helemaal niet cynisch doen over de pers, want ik moet je zeggen, wij hebben ook heel veel pers over de vloer gehad en die hebben ons ook prima geholpen. Ook toen wij de brief hadden geschreven, die hebben gefilmd dat het leger er was. Die hebben echt wel de ernst van de situatie in kaart gebracht. Dus ik hou er sowieso niet van als een soort half vergeten gebied jezelf te profileren, want dat is gewoon niet aan de orde geweest. Nee, dat begrijp ik wel, maar ik zei het even omdat jij zelf nu benadrukt van, goh, het moet gelijk zijn als met een olieramp, als dit hier gebeurt. Ja. Want misschien was het toch wel anders geweest. Ook voor het begrip in de rest van het land, als deze containers voor Den Haag waren aangespoeld met oliespullen. Ja, weet je, ik hou zelf nooit zo. Ik heb zelf vrij lang in Den Haag en omstreken rondgehangen als politica. Maar ik denk dat we moeten nooit zo zielig doen dan buiten de Randstad. Dat moeten we niet doen. We gaan gewoon zelfbewust zorgen dat hier wat gaat veranderen rondom dit soort dingen. Jullie gaan naar Den Haag. Dan heb je met elkaar overlegd. Wat gaan we vragen en wat kunnen we maximaal binnenhalen? Ja. Dus waar zit die ruimte in? Gaan jullie echt voor dit moet het worden? Helemaal zo? Zeker, ja. Nou, wat zijn dan Nou ja, wij hebben dus zelf ook contact gehad met de minister. Die heeft inmiddels ook naar aanleiding van onze brief een brief naar de Tweede Kamer gestuurd. Dus wij willen dat de containers gechipt worden. Dus dat het helder is wat de inhoud is van de container. Er zal een GPS-tracking op moeten, zodat je ook weet waar die containers liggen als ze van het schip afvallen. Wij willen ook heel graag weten hoe nou de keuze voor de vaarroute wordt gemaakt. Dus de hoge of de lage route.
Ja, en wij willen graag het protocol van vergelijkbaar met een olieramp, zodat we snel in actie kunnen komen en dat ook van die kleine bolletjes of dat soort plastic rotzooi, wat in onze mooie natuur op onze prachtige eilanden lijkt te verdwijnen, dat we daar ook snel op kunnen ingrijpen als zoiets gebeurt. Ja. Even naar die eerste dingen, hè? Chippen, GPS, wat zit erin? Ja, dat kan Nederland wel willen, maar die schepen varen internationaal. Dat is ook zo, dus, maar dus, je moet ergens beginnen. Dat begrijp ik, maar ga je dan ook bijvoorbeeld praten met de collega's van de Duitse Waddeneilanden, dat die ook hetzelfde willen? Dat is zeker, maar wij gaan nu eerst via Den Haag proberen. En wij hebben ook allemaal fracties benaderd om de ernst van de situatie toch onder de aandacht te brengen. De hele Tweede Kamer, behalve één partij, heeft gezegd wij willen graag dat debat. Welke was dat? Dat was de PVV, zover ik weet. Nou ja, dat verbaast mij verder niks, maar daar hoeven we het nu niet over te hebben. Maar dus een heel breed gedragen partijen in de Tweede Kamer vinden het van belang om dat debat aan te gaan. En wij moeten er met z'n allen ook zorg voor dragen dat er nu eindelijk eens iets verandert. Want de situatie is best ernstig. Er varen heel veel schepen met allerhande rotzooien erin. Dus daar moeten we zelf ook eens over nadenken van wat schaffen we allemaal aan, hè? Want... hoe doen jullie dat als gemeente? Loop je dan misschien de volgende dagen ook door het gemeentehuis en denkt, oh jee, dit is ook plastic, dit is ook plastic, oh, dit hebben we ook. Dat je bij jezelf op de raden gaat. Daar heb je niet zo heel veel tijd voor, maar je moet wel zelf nadenken. Want bij ons waren ook krukjes heel populair, die waren ook echt met honderden, duizenden aangespoeld. Maar ja, als je die in de winkel ziet staan, dan zou je denken, ik hoef niet zo'n krukje. En nu wordt opeens iedereen... Weet je, het zijn ook allemaal spullen, het is allemaal goedkoop, het is goedkope rotzooi. Vliesdekentjes zijn bij ons massaal aangespoeld. Nou, als je die kwamen uit het water, toen waren ze eigenlijk al niks meer waard. Als je ze 1 keer wast, dat hebben mensen gedaan op het eiland. Die dachten toch even proberen of het weer schoon wordt. Nou, er blijft helemaal niks van over. Het is gewoon rotzooi. Wat je voor een paar euro kunt kopen. Wat van de ene kant van de wereld weer naar de andere kant wordt gesleept en weer terug. Dan denk ik, ook daar moeten we wat meer bij stilstaan. Maar zolang dit allemaal nog vaart, moeten we echt zorgen... Dat vind ik echt belangrijk, dat we dat veiliger doen, dat we het beter kunnen traceren en dat we nog sneller kunnen handelen als dit gebeurt. Kijk, wij hebben als eilanden best heel snel actie ondernomen, ook met onze eigen mensen op het eiland. Boeren die hebben geholpen met trekkers het strand op te ruimen. Dus we zijn wel heel creatief en zelfredzaam. Maar ja, als dit heel lang gaat duren, dan hebben we natuurlijk hulp voor nodig. Is dit een van de dingen waarvan jij misschien nu al weet dat dit gaat wel een beetje mijn burgemeesterschap tekenen, dit verhaal? Dit zal in de tijd dat ik burgemeester ben op het eiland een belangrijke rol blijven spelen, voor mij persoonlijk ook. Nou, het is wel een heel belangrijk punt, ook samen met mijn collega's van de andere Waddeneilanden, want wij werken daar heel goed in samen. Maar het motiveert mij ook extra om te proberen hier wat aan te doen. En dat niet alleen, maar ook om te kijken hoe wij de Waddeneilanden en natuurlijk ook mijn eigen eiland Schiermonnikoog kunnen verduurzamen en mensen bewuster kunnen maken van hoe ga je hier nou mee om. Want iedereen houdt bijna van de Wadden. Ik ben nog nooit iemand tegengekomen die zegt, nou die Waddeneilanden, daar heb ik niks mee. Maar dan moeten we ons ook realiseren, als we dat willen behouden en als we dat willen koesteren, dan zullen wij daar ook met elkaar... wat kritischer op moeten zijn hoe wij dingen organiseren met elkaar. En ik hoop echt dat we daar ook politieke en maatschappelijke steun voor krijgen. En daar ga ik echt samen met mijn collega's mijn best voor doen. Over dat iedereen van de Wadden houdt. Heb je al gesproken met bijvoorbeeld de VVV? Van, hoe gaan we dit uitleggen? Is dit schadelijk voor het imago van... willen mensen nog wel komen als ze denken dat het een vies strand is? Ik denk dat mensen heel graag nog komen. Want wij hebben ook heel veel mensen die ze hebben gebeld en die zijn geweest om te helpen met opruimen. Nou, dat is natuurlijk prachtig, want mensen houden van de eilanden. Maar ik zeg dan wel, vrijwilligers zijn aanvullend. Die moeten niet leidend zijn bij het opruimen van die rotzooi. En kijk, het is nog steeds heel goed toeven. Hè? En op het eerste gezicht is het allemaal prachtig opgeruimd. En helpen mensen ook nog steeds om het verder op te ruimen. Dus het zagrijn van je kunt nou niks meer op de Wadden, dat is echt niet zo. Maar we moeten wel met elkaar bezorgd zijn hoe we dit in de toekomst gaan behouden en beschermen. Fantastisch. Succes met uw missie daarvoor. Ja, applaus. Blijf nog even lekker zitten. Ja, Jim houdt als Sjoerd op tafel en der en jeer oeral die My Little Ponies.
Die komen dus al jaar uit het wetter. En daarvoor waarschijnlijk uit China. Marianne, daar had iemand die voor een soort van deze ponies verantwoordelijk is dat ze hier binnen. Ja, volgens mij heb ik naast me de grootste My Little Pony verzamelaar van Nederland op dit moment. Martijn Winnen, welkom. Leuk dat je er bent. Ja, dankjewel. Jij hebt deze ponies allemaal verzameld. En dat is best wel heel indrukwekkend. Hoeveel zijn dit er? Nee, we hebben iets van 900 verzameld, maar daar heb ik wel een tros kinderen voor opgetrommeld. Hè. Dus ik reed dat strand op. Toch nog een beetje kinderarbeid. Ja, nee, dat is heel verstandig in bepaalde tijden. Hè. Al die verwende kinderen, die moet je, hè, we hebben 500 dingen thuis tegen. Daarna moet je ze wel echt gaan inzetten natuurlijk. Hè. Anders dan krijgen ze niet hun maatschappelijke taak terug. Nee, ik ging 's morgens het strand op, ik was later dan Lennart. En toen heb je nog inderdaad, ben je helemaal enthousiast over wat er allemaal ligt. En je begint gelijk te rapen en te doen. En je ziet vrienden en buren op het strand. Het is allemaal super gezellig. En op een gegeven moment kijk je omheen en zag ik deze My Little Ponies. Ik werd helemaal betoverd door die kleuren, jongen. Ik werd helemaal wild. Dus ik begon die dingen te rapen. En de auto zat vol, dus we naar huis gegaan. En toen heb ik dus een hele tros kinderen opgetrommeld. Ik zei, we gaan My Little Ponies rapen voor het goede doel. En dan gaan we nog iets kleins positiefs eruit halen uit deze zooi. En wat is het goede doel? Nou, ze worden eigenlijk, we geven een deel weg aan de My Little Pony opvang die op de Schelling staat. En hier al een klein beetje een voorproefje. Nee, de My Little Pony opvang is van Marleen Zorgdrager. Zij heeft de prairie, dus helemaal Shetlanders, et cetera. Dus kan je lekker op rijden, al die kinderen, in de zomer en de andere vakanties. En zij heeft een My Little Pony opvang gemaakt. En zij gaat die dingen dus verkopen. En dan het geld gaat naar een stichting, bij Ocean We Unite. En dat zijn een aantal marinebiologen en die kijken naar het gevolg van plastic in de oceaan. En dus we hebben er een hele tros aan haar gegeven. En we verkopen ze ook gewoon aan iedereen voor 52 per stuk. En dan gaan ze naar de vogelopvang van de Schelling toe. En zo hebben we gewoon een paar goede doelen uitgezocht eigenlijk dat we er toch nog iets uithalen. Zo. Oké, want die ponies die kunnen jullie hier nu ook kopen. Dus als jullie 2,50 bij je hebben, voel je vrij. Je krijgt er een pony voor terug. Wat is de filosofie hierachter? Nou, het idee is dat als je... Ja, er komt ook allemaal spul komt er aan op het strand. Er zaten ook echt hele bruikbare dingen bij. Hè. Je hebt... er zaten prachtige rieten manden. Sommige gasten die hadden 80 rieten manden te pakken. Die gingen af en aan met hun karrevrachten vol. Die werden dezelfde middag verkocht voor €25 per stuk. Dat mag natuurlijk helemaal niet. Hè. Dit is gewoon vonderij. Dus dat mag je wel voor als consument mag je dat wel gebruiken. Maar omdat het verder eigenlijk geen waarde meer heeft in principe. Maar je mag het niet commercieel uitbuiten. Dat is eigenlijk wel wat natuurlijk gebeurt ook. En met dit wil je, weet je, ook dit heeft waarde. Je hebt ook kinderen op het eiland, die verkopen ze aan badgasten gewoon en dan houden ze het geld en gaan ze snoep van kopen. En wij vonden gewoon, dat is een beetje zonde. Dus we hebben dat met een aantal kinderen aan mijn schoon lopen maken thuis. Mijn hele huisje stonk naar een natte hond. Maar goed, ze zijn allemaal schoongemaakt, ontwaterd, ontzand en weet ik veel niet wat. En toen zijn we ze lekker gaan weggeven. En er is een mevrouw met haar familie op de Schelling. En die vangt allemaal zieke vogels op. En de afgelopen 2 weken zijn er heel veel zeekoeten aangespoeld. Elke 100 meter lag er een dode zeekoet. Af en toe een levende, die haalt zij zelf op. We hebben ze ook een paar opgehaald van het strand, brengen we naar haar toe. Zij verzorgt die hartstikke goed. Ze betaalt het uit eigen zak, hè, visjes en ORS-achtig spul. Ze is daar heel erg mee bezig. Toen hebben we gezegd, nou, dan gaan we deze dingetjes verkopen. En de opbrengst gaat gewoon naar haar toe. En dan echt vogelopvang te Schelling. Ja, dus dat je eigenlijk iets wat heel schadelijk is uit de zee, dat je daar iets heel moois voor teruggeeft. Ja, dat je toch die combinatie maakt van iets van een ramp, dat je dat omzet in iets goeds. En ook voor iets goeds wat ook de zee zeg maar, ook weer voortbracht. Hè. Die zeekoeten zijn ziek geworden door paraffine. Paraffine komt is een restproduct van diesel. Die komt uit de olietanks van die schepen. Die als ze hun tanks even schoonmaken, dan schoonblazen, dan komt de paraffine in zee. Zeekoeten eten dat blijkbaar. En zijn daar heel erg ziek van geworden. En die gaan bijna ook allemaal dood. Een enkeling overleeft dat. Dus het is ook heel gewoon een triest verhaal. Gewoon voor iets wat wij mensen dan weer doen. Dus op deze manier maak je het een beetje positief. Ja. Nou hebben wij een hele leuke verrassing. Want jullie mogen natuurlijk allemaal voor €2,50 zo'n pony kopen. Maar Iepen Up die koopt alvast om een voorzetje te geven de eerste 100 ponies van je op. Dus dat doen we voor jou terug. Ja, daar zou de dame van de vogelopvang heel erg blij mee zijn. Ja, zeker. Superleuk. Nou, alsjeblieft. Van het ene positieve vallen wij in het andere positieve. Want we gaan even naar een stukje muziek. En dat is weer van San XYZ. Give it up for them. Yes. Oké, dames en heren.
Ik voel al wat meer energie. Ik voel al wat meer energie. Maar we gaan het nog een schepje erbovenop doen. Hey, hey, oké. 1, 2, 3, go! I just popped the pill. I cannot sit still. She might pop for real. She cannot sit still. And she gon' work it, work it, work it, work it. She gon' work it, work it, work it, work it. Saying XYZ, get my name correct. I'm up next, so you don't wanna forget that. Look, she on me like a backpack. I mean, she bounce around like she drank caffeine. Drop down, girl, do your dance. Ain't never seen a rapper with this much class. I'm right on time, I don't miss my plans. Girl, your booty's so big, it might rip your pants. Hey, if you got a man, I don't give a fuck. Stick to my clan, never switching up. They thought we shit, never give a love. But when we did, they gon' trip and they wish for us. I'm doing shit, I'm not allowed to. Hey, I got the drink and allowed to. I don't care about your past and your stories, girl. I wanna see what that mouth do. Hey, I just popped the pill. I cannot sit still. She might pop for real. She cannot sit still. And she gon' work it, work it, work it, work it. She gon' work it, work it, work it, work it. Do you really wanna work out now? We can never ever turn. You got a lot of booty spin around now. Hey, show the whole coach you bout now. Hey, I'm gonna make it work, work. Swag Andre white shirt, shirt. Girl, you gotta show me what you work, work. Rush your place and I swerve, swerve. Pull up right there with a blast. Ooh, she never asked where I'm at. Ooh, she know we moving too fast. Ooh, how you know fucking with cash? Ooh, ice on the wrist and it's cold. Freeze. She doing nice in the cold. Freeze. So make it red, make it snow. Freeze. Please don't you look at my phone. Please. I just popped the pill. I cannot sit still. I might pop for real. She cannot sit still. And she gon' work it, work it, work it, work it. She gon' work it, work it, work it, work it. Hey, she gon' work it, work. Tell me, girl, are we concerning? Yeah. She wanna check on my bank account statement to see if my credit cards working, work. She wanna stay in my life. I'm trying to stay for the night. She wanna talk about kids and a family. I'm just out here trying to slide. She can decide, riding the dice. Turn up the lights when you make up your mind. I heard she might turn to a dyke. I wanna stop her, man, that shit alright. I sit on the side, I'm next in line. Streaming on Instagram, live in the line. Wicked as wine, do it so nice. She ain't tell me coming, I'm coming. Hey! I just popped the pill. I cannot sit still. She might pop for real. She cannot sit still. And she gon' work it, work it, work it, work it. She gon' work it, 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 work it. She gon' work it, work it, work it, work it. Hey. Ja! Ja! Wow! Sam, XYZ. Geweldige moves. Dankjewel. Inspirerend. Ik zie hier mij Sander Warmerdam, haatredacteur van de Louter Kranten. Nou, het moest even loskomen, maar van harte welkom. Ja. Hoe is dat voor een kranten als zoiets gebeurt? Want je krijgt de nieuwjaarsnacht hoorn, dus dan weet je hoe dat voor is, dan weet je dat er van alles te gebeuren. Hoe rap wist de stoof van, hey, dit is wat een hoorn, waar moet je erop kijken? Volgens mij lees ik het voor het eerst op Facebook. Zij had het, je te Duit Git. Volgens mij kreeg ik een soort van foto van die en die zei van, hey, er liggen containers op het strand. En op het eerste is het van, ja, leuk, jutters, geword. En dat gebeurt wel vaker natuurlijk, 1 of 2 containers. Nou ja, zo nou en dan. Maar dan als al gauw doet blikken dat het grutter is. Dus dan schaal je op. En de krant is natuurlijk net alleen nog meer een stuk papier wat 1 keer op thuis in de bus komt. Maar wij moeten natuurlijk zo snel mogelijk erbij wijzen. Dus ja, eerst maar eens even onsje. En daarna hebben we mensen naar het eiland stuurd. Eerst de Schelling, Vlieland, Ameland, Ekke, Letter. Dus ja, opschalen. Maar je zet er voor, ik denk ik meestal op redactie zelf ontwikkeld om achtergrond uit te vinden. Wat zie je erin, wat voor skip wie het? Ja, zeker, want dat komt natuurlijk letter. De eerste klap is verslag van, mensen erin. En verslag van de mensen die het oproemen en wat luidt er op het strand en dat soort dingen. En daarna de diepte in. Van, hoe hadden de bestuurders reageerd? Wat er luidt er achter politieke dingen binnen al dienen om dat
die routes veiliger te maken. Dat soort dingen resulteert natuurlijk wel in diepere verhalen. Ja, en je hebt bijvoorbeeld een soort waaromblik maken recent. Die wordt dan ook weer neemt door politici die het Kamervragen stellen. Blendel had een podcast maken helemaal oer Jim verslag jou. Dus gefeliciteerd daarmee. Dat is dan de haatredacteur. Dus toen 6 uur tegen mij de eindredactie krijgt al je binnen. Dan krijgt op een soort helikopterview van hoe zit het in elkaar. Wat gebeurt er dan bij die? Want dan je stond natuurlijk praktiseren van hoe moeten we dit beschen? Hoe moeten we dit in het tier plaatsen? Hoe werkt dat? Ja, we hadden natuurlijk een ook grisselijk goed team bij de Louter Kranten, maar jaren van ervaring. Dus het meeste komt van de verslagjouwer zelf. Die komen zelf met ideeën van, we moeten daarheen. We willen in mijn kotter mee om Twitter-verslag te doen, dat soort dingen. En ik vind het dan mijn taak om wat de boppen te hingen en wat de langere lijnen eruit te zieken en te zeggen van maar wat binnen de achterliggende dingen, waarom leidt het spul op het strand? En daar is er dan een plak ervoor, is het hoofdredactioneel commentaar. En daarvoor bist je Irek, want dat vonden wij zo'n inspirerend stuk. Dat het al het begin van die in de kranten stien. Dat list er nog een keer. Ja. Dames en heren, Sander Warmerdam van de Louter Kranten. Ja. Ja, dat is dus schreun op 4 januari 2019. We kwamen direct uit de Christvakantie natuurlijk. Dus het begint ook met het wat er alle jaar plak voen in Den Haag. Met de najaarsnacht en de stellages op het strand die in brand stien. Het heet Losgeslagen. Als golven die af en aan rollen op het strand, zo trok in de eerste week van het jaar meteen het beste en het slechtste in de mens voorbij. In de nieuwjaarsnacht was veel schade door vernielingen. Volgens schattingen kan de schade oplopen tot 15 à 20 miljoen euro. De korpschef van de nationale politie vroeg zich zelfs hardop af of er nog wel sprake is van een feestelijke traditie. Politieagenten, hulpverleners en brandweerlieden werden bekogeld met vuurwerk en raddraaiers gooiden stenen door ruiten. Blijkbaar is het eindejaarsfeest voor veel mensen tegenwoordig een vrijbrief om helemaal los te gaan. De nieuwjaarskater die werd veroorzaakt door deze mix van alcoholmisbruik, openbare agressie en Haagse vonkenregels werd snel verdreven. Er was geen verordening, gemeentebesluit of dramatische oproep voor nodig om honderden vrijwilligers naar de waddenstranden en de kust te krijgen. Eilanders, dagjesmensen en vakantievierders sloegen de handen ineen om de troep uit de overboord gevallen containers van de MSC Zoe op te ruimen. Het opgetogen juttersgevoel duurde niet lang. Dit was serieus. Grote containerschepen vervoeren jaarlijks miljoenen containers over de oceanen. Vol met spullen die van A naar B vervoerd moeten worden. Of van B naar A. En weer terug. De route boven de Waddeneilanden is een van de drukst bevaren zeeroutes ter wereld. Meestal gaat het goed. Tot de containers in de nacht van dinsdag op woensdag gingen schuiven. Golf na golf spuugde de zee daarna spullen op het strand. Tastbare bewijzen van een losgeslagen consumptiemaatschappij. Stoeltjes in modieuze tinten, kleurrijke schoentjes, hippe portemonnees en, symbool van de milieuramp, de schattige paardjes van My Little Pony. En dat waren alleen nog maar de relatief onschadelijke producten. Er drijven ook nog koelkasten en containers met batterijen en zakjes peroxide in het natuurgebied. Minieme piepschuimbolletjes hebben zich al genesteld in de natuur. Hoe kon dit gebeuren? Oud-burgemeester Albert de Hoop van Ameland roept al jaren dat containers beter vastgeshort moeten worden. De internationale afspraken die daarover zijn gemaakt, moeten reders en overheden beter naleven. Het plaatsen van bakens op de containers die het bergen makkelijker maken, zou ook een goede stap zijn. In de komende weken zal blijken wat voor spullen er nog meer zitten in de spookcontainers die dwalen door de zee. Levensgevaarlijke projectielen voor vissersschepen. Elke vloed zal weer nieuwe troep op het strand storten. De onbaatzuchtige inzet van de opruimvrijwilligers is prachtig om te zien. Maar elke opgeraapte My Little Pony zou aan het denken moeten zetten. Ja, en dat is Zoe. Deze komt uit het Louter Kranten Museum. Dit is iemand die het oppakt is, toch uw eigen verslagjouwers. Maria de Grosso van Skilge.
Fantastisch. Het Louter Kranten, welbekende Louter Krantenmuseum. Wanneer is het eigenlijk Iepen? Dat is Op afspraak. Een mailtje naar Sander op afspraak, het Louter Krantenmuseum. Sjen. Ja, we gaan nou eigenlijk even de stap maken van wat is er nou als het op plakmeidje was, dan ruilen we. Want we hebben het dus nou gewoon over dat die ramp gebeurt, wat hij oorspielde. En de term plastic en consumptiegoederen, consumptiemaatschappij, binnen nou vallen. Maar omdat ik zelf eigenlijk persoonlijk alleen nog maar weet, plastic, ja, dat wordt van olie maken en het vergiert net. Maar dat is het ongeveer. Dacht ik, er zit vast meer achter. Dus dan moeten wij de experts. Je stiert een expert. Sanne Steenbrink. Een hele mond vol, want docent chemische technologie bij Life Sciences en technologie bij Van Hal Larenstein en Ahel Stenden. Dat klopt. En zeg je dat elke keer zelf zo voluit? Ja, zo neem ik de telefoon meestal wel op, ja. Inderdaad. Nou, kijk eens aan. Ja, wat is dat toch met die scholen, met die dubbele namen? Van Hal Larenstein. Nou, ja. Maar zeg maar het vak wat jij geeft, als je dat aan mij zou moeten uitleggen als compleet no-no, wat voor vak is dat? Nou, je kunt het beste zo zien. Een chemicus die ontwikkelt bijvoorbeeld een kunststof of een plastic. En een chemisch technoloog zorgt dat je dat in het groot kan produceren. En dat is het voornaamste. Dus onze studenten bouwen bijvoorbeeld fabrieken, maar ook waterzuiveringen. Dat soort ideeën. Nou, en we hebben jou gevraagd om eens even aan mij, maar misschien ook wel mensen die hier er niet van uitkomen, maar die net zo weinig weten als mij, uit te leggen, ja, wat is nou eigenlijk plastic, kunststof en wat is nou eigenlijk waar en wat is nou eigenlijk complete nonsens. En dat ga je doen in een soort college. Dus, dames en heren, applaus voor Sanne. Goed, dankjewel. Ik ga jullie echt zo kort mogelijk en zo in zo verstaanbare taal en duidelijke taal mogelijk ga ik jullie uitleggen hoe kunststof wordt gemaakt. Iets dichterbij, oké. Ik begin even met het basisproduct, olie. We doen eerst de historie, sorry. Het begon met kunststof eigenlijk iets meer dan 100 jaar geleden. Door Leo Baekeland. Die heeft bakkeliet uitgevonden. En bakkeliet kennen we tegenwoordig niet zo heel erg meer. Maar je kent het nog wel van die oude zwarte telefoons. Of die zwarte schakelaars. Daar is het eigenlijk met plastics allemaal mee begonnen. Dus meer dan 100 jaar geleden. Nou, wat is nou de grondstof van plastic? Meestal is dat olie. En dat is een zwarte vloeistof vaak. Kan ook wat dunner zijn. Gas kan ook gebruikt worden als basisgrondstof om kunststof te maken. Nou, vervolgens wordt dat bewerkt in een toren eigenlijk, zoals je daar ziet. En door dat te verwarmen en een aantal dingen mee te doen, komt dat er in verschillende fracties uit. Vervolgens wil je daar eigenlijk een soort monomeren hebben. Dat zijn eigenlijk kleine onderdeeltjes. Zie dit even als een monomeer. En die monomeren die wil je eigenlijk allemaal aan elkaar plakken tot een soort polymeer, wat ook te zien is. En die maakt dus een hele sterke binding met die andere monomeren. En zo krijg je een polymeer. Dus een polymeer is eigenlijk niks anders dan aan elkaar geknoopte monomeren. Nou, wat kan je er dan vervolgens mee doen? Je krijgt daar een kunststof uit. De bolletjes die net genoemd worden, die kleine granules. Dit heeft een beetje de grootte van een risotto rijstkorrel. En deze granules, daar kun je een product van maken. Door dat bijvoorbeeld met injection molding, met de spuitgieten of blowmolding, kun je daar bijvoorbeeld onderdeeltjes van maken of flesjes van maken. De drinkflesjes die wij allemaal gebruiken, het liefst zo min mogelijk, die worden eigenlijk als een soort ballonnetje worden die opgeblazen. En dan heb je daar een kunststof van. Een eindproduct is natuurlijk zo'n bakje bijvoorbeeld, of wat je daar op de sheet ziet. Dat is het eindproduct van de kunststof. Er zijn een heleboel soorten kunststoffen. Bijvoorbeeld PVC, PP, HDPE. Ga zo maar door. Piepschuim is een hele bekende. Dus dat is niet... Plastic is eigenlijk een handelsnaam van oorsprong. Maar dat is maar één ding. Er zijn heel veel soorten in. Nou... wat zijn nou bijvoorbeeld risico's van plastic? Dat werd net al gezegd dat het in het milieu komt. Maar een van de voorbeelden is bijvoorbeeld ook toxiciteit. Dit soort drinkflesjes voor kinderen, dat wil je absoluut veilig hebben. In een ver verleden zaten er in verpakking van voedsel nog wel eens wat algemeen bekend is als weekmaker. Dus dan is het product plastic toxisch voor de mens. Nou, tegenwoordig is dat niet meer zo gelukkig. Het tweede risico wat er in die plastic zit, dat is die afbreekbaarheid.
Als het eenmaal zo aan elkaar zit, krijg je dat bijna niet meer van elkaar. Op de sheet heb ik een voorbeeld van de site van Omroep Friesland. Er werd door een mevrouw een zak gevonden met HDPE erop, polyethyleen. En die mevrouw was zeer voorzichtig, die heeft de veiligheidsregio gebeld en er werd geadviseerd, het is niet gevaarlijk. Dat klopt. Die zak is niet gevaarlijk voor de mens. Die kan je rustig optillen, in de auto leggen en laten verwerken. Dat klopt. Maar wat zie je op Twitter? Wat je in die sheet ziet, is dat er iemand op reageert die zegt, dat is helemaal niet gevaarlijk. Dat zijn gewoon polymeren, bestaan uit koolstof, waterstof, niks aan de hand. Nou, er is wel degelijk wat aan de hand. Want bijvoorbeeld benzeen is een hele gevaarlijke stof, bestaat ook uit koolstof, waterstof, etc. Dus voorzichtigheid is geboden, maar wat er gevaarlijk aan is, dat verschilt nogal. Nou, dan moet je even voorstellen, als jullie naar het scherm kijken, dan hebben we hier een simulatie gemaakt. Een deel van, naast docent ben ik ook onderzoeker. En we onderzoeken bijvoorbeeld olieverplaatsing op de Waddenzee. Daar hebben wij een model voor gemaakt. En hier in het zeegat van de Schelling, tussen de Schelling en Vlieland, wordt een hoeveelheid olie vrijgemaakt. Maar denk nou eens even dat dat 10.000 My Little Ponies zijn. Wat je ziet, dit is ongeveer een uur of 6. En dan loopt hij langzaam door en je ziet dat het op een gegeven moment aanspoelt. Nou, zijn dat My Little Ponies, dan zijn mensen vrolijk om ze op te rapen. Maar zijn dit bijvoorbeeld van die granules, de grootte van een risotto rijstkorrel, vind je ze nooit meer terug. Ook wat de burgemeester van Schiermonnikoog net benoemde. En het wordt pas echt heel erg vervelend natuurlijk, als we op hele gevoelige gebieden terechtkomen. Zoals je hier ziet, in het ergste geval, het eindigt op de bosplaat. Nou, dat wil je absoluut niet. Nou, samen met Van Hal Larenstein en NL Stende doen we er ook onderzoek naar. We brengen de gevoeligheid van die gebieden in kaart. Wat nou als daar olie aanspoelt? Dus we gaan een heleboel van dit soort modelletjes gaan we runnen. En dan gaan we kijken van wat zijn nou de meest lastige gebieden. Waar is de kans dat het aanspoelt het grootst? En wat kun je er dan tegen doen? En met de bedrijven die dat opruimen, hoe kun je dat zo slim mogelijk doen? Nou, en nogmaals, het probleem is dus, als je dit eenmaal aan elkaar geplakt hebt, al die polymeren, die gaan niet meer zomaar los. Die zitten voor eeuwig aan elkaar vast. En dat is ook het lastige. Je denkt misschien zo'n heel klein de grootte van een rijstkorreltje, dat breekt wel af. Nee, het is zo mooi gemaakt, we kunnen dat zo goed, dat het voor eeuwig meegaat. Nou, even een voorbeeldje, wat wij op de hogeschool doen. We maken ook van kunststoffen weer nieuwe kunststoffen. Dus van afval maken we weer nieuwe kunststoffen. Ja, en dat is ook een beetje het kader van de plastic soep. Wat een aardig voorbeeld hier is. Maar plastic soep ziet eruit zoals deze fles slaadressing. Plastic soep is niet een water waar een laagje plastic bovenop drijft. Dat zit door de hele waterkolom verspreid. En dat maakt het zo lastig. En dat komt omdat die plastics hebben allemaal een andere dichtheid. Nou, dat is wat er heel lastig aan is. Het mooie van het inzamelen van plastic, maar daar gaat Omrin zo meteen op door, is dat je die steeds beter kan scheiden en recyclen. En je ziet dus dat alles wat we inzamelen, wil je ook weer in allemaal verschillende vormen terug, zodat je zo zuiver mogelijk product hebt om te recyclen. Nou, dat doen we bijvoorbeeld bij Van Hal Larenstein en NL Stende ook. En dat doen we bijvoorbeeld chemisch, door die dingen te ontkleuren, zodat je ze weer goed her kan gebruiken. Nou, komen die dingen nou in de natuur niet voor? Nee. Kunststof, plastic zoals wij kennen, komt niet voor. Maar polymeren bijvoorbeeld wel. Polymeren zijn bijvoorbeeld cellulose uit hout of rubber uit de rubberboom, wol van het schaap. Dat zijn ook een soort polymeren. Maar die zitten niet zo vast aan elkaar als die synthetische polymeren. Even een voorbeeld. Dit zijn 2 bakjes. Hier zit vlees in. Deze is gemaakt van een synthetisch plastic en die blijft honderden jaren goed. Deze is gemaakt van een bioplastic. Die kan in de GFT-bak en die is over een paar maanden opgegeten. Mijn zoon vroeg, eten de slakken het dan op? Ja, op een gegeven moment wel. Het verschil is ook, hier is de grondstof hiervan, is olie of een fossiel product. Miljoenen jaren, dus heeft een hele lange CO2-kringloop. Dit is bijvoorbeeld gemaakt van mais en heeft een hele korte CO2-kringloop. Daarnaast enkele maanden om het af te breken, honderden jaren. Dat was in het heel kort hoe kunststof wordt gemaakt. Geweldig, Sanne, dankjewel. Ja. Super. Yes. Nou, ik ga me gelijk inschrijven. Ja.
Neem plaats en pak een biertje, ben je wel aan toe. Het ging al even over recyclen en plastic weer gebruiken. Wij zijn, daar giet ik al je plastic om. Wij zijn bij Omrin West, die er dus een werkje en dan hebben we deze beelden maken. Dat zijn hele mooie beelden. Die heb ze namelijk van tevoren al sjoen. Want Omrin had 2 fabrieken waar al het inzamelijk wordt terug te komt. En hun doel is eigenlijk 100% recycling. Nou, en wacht, vreeg ik even om. Ja, daar is hij al. Ja, daar gaan we. We komen nu in een hal waar het spul gebracht wordt. Deze fabriek, de Kasi, haalt dat eruit. Die haalt het plastic eruit, of de kunststoffen eruit, in diverse soorten. Die haalt de drankenkartons eruit. En die haalt het metaal eruit. Nou ja, dan komen zo'n beetje zo'n 100 vrachthouders per de week komen hier binnen. De folies worden eruit zoeken, dronken de stafzoeker. Daarna komt er in een trommel terug, een hele lange trommel. En in de trommel zitten verschillende gaten qua grutten. Het materiaal wat lichter is dan een gat, valt er doorheen. En uiteindelijk bloeien de folies komen naar patten lopen in de baan terug. Nou, en de blik komt bij het magnetendeel, drankenkartons, de tetrapacks komen bij een speciale machinedeel. En zo wordt het apart voor alle eruit halen. Bepaalde dingen kunnen machine er wel uithalen op soort. Alleen nog is dan juist. Olie heeft alleen kikkokers weer eruit. Op zich is het materiaal hartstikke goed recyclebaar. Alleen er zit siliconen in. Siliconen is niet recyclebaar. Maar de grootste is dat we in deze fabriek heel grote soorten kan uithalen kennen. En als we het er net uithalen, dan wordt het uiteindelijk dan verbrand. En op deze manier, in deze nieuwe fabriek, hebben we toch een soort fracties eruit, waar we toch een nieuwe broek kennen. Ik ben nog bezig met petflesjes, dus petmateriaal te balen. En hiervoor zit een rij, dat is tetrapacks, oftewel de melkverpakkingen. Als je vleeskepers, nou het is net hoor, zit in plastic verpakt. Maar als die in een goede bak dus in dit geval in een zwarte bak of in een grijze bak. Dus de eerste fabriek had het er al geruid, de SB, en dan uiteindelijk komt het hier terug en dan wordt het beter scheiden in joghurtfracties. Nog een soort met het kijken. Al die plastic wat je nog zo hier, dat wordt ook gewoon hergebruikt. Ja, alle plastic wordt hergebruikt. Ja, Juist. Ja, het was heel exciting. En de man uit het filmpje stiet hier, Pieter Bleker, van Omrin. En we gaan even dat spul mijn naam. Dus waar is even vrijwilliger en wil deze bak even iepen doen? Nou, doe maar even. Ja, doe maar even iepen. En wappen maar een beetje, want dan krijg je maar even de lucht mee van je eigen consumptiegedrag. Begint het al te roeken? Nog net? Oh, dan denk ik nog even. Nee, dit is zo'n bak. Cameraman maar even maar de noos erop. Zo ik zezen. Van de meesten ek. Sjug. Ja, vies hè? Allee van U's. Pieter Bleker. In Friesland, als je zo'n beetje inschatten mast, hoeveel zeg maar, van zulke containers zoesto vullen kunnen met het afval van Friesen van 1 week? 350 ton, dus 80 kilo in zijn container. Daar rek je ongeveer maar uit. 350 ton. 350 ton, deel terug 80. Daar zitten de studenten die gaan nou rekenen. Dat zijn beta's, dus die mag je met het antwoord komen. 350 ton, deel terug 80. Nou, we jaren zat antwoord. Marianne kiest erheen dat het antwoord klaar is. Ja, studenten, dit is een opdracht. Gratis bier voor degene die het antwoord heeft. 13,5 ton gedeeld door 80. Oh, gratis bier. Nou ja. Ongeveer 17.000. Ja, ongeveer 17.000. Ja, dat heeft iemand hier op de calculator ook al uitgerekend. 17.000 per week voor zulke kliko's. Ik schrik er eigenlijk wel een beetje van. Ja, dat wij ik. En daarom ben we in de fabriek ermee begonnen. Uiteindelijk om het te beter te schijnen. Zit alleen nog net plastic in. Hè? Zit ik de kolenblikjes zitten erin, de petflesjes zitten erin, de drankverpakkingen zitten erin. Dus eigenlijk zit er meer in. De PMD nemen ze dat. Plastic, metaal en drankenkartons. Dat zit erin. Ja, en wij zien hoe je dat uit elkaar helje.
ondanks dat mensen zeggen, ik let er meer op. Wordt het nou echt minder, wat mensen broeken? Of zeggen toch eigenlijk stiekem een toename van dit soort afval? Een toename. We hopen dat het minder wordt. Als de Nederlandse regering doet er genoeg aan. Dat zwerfafval, plastic, die weggooibekers, het rietje, het lepeltje, dat spul. Dat bewaar ik net meer willen. En ja, als ze maar in een goede bak doen, dan komt het bus wel terug en dan haal je weiter wel uit. Ja, maar je zoent toch geen en dat is de trend van ja, het maakt al je minder, maar het wordt dus meer. Weet je me waar het onleidt dat het meer wordt? Dat ik de mensen met de hygiënenormen. Het vlees moet verpakt worden in bepaald hygiëne voor de houdbaarheid, met langer houdbaar wezen. Waar ik nu zelf het meeste dan wel eens zwaar is, maar denk ik bij een groenteboer kom verpakt in plastic. Ik denk waarom? Vroeger zie ik net verpakt in plastic. Waarom nou wel in plastic? Nou, dat soort dingen. Of koekjes, zit size in een pak. En dan zit nog een keer de koekjes apart verpakt in plastic en nog een keer een plastic eromheen. Dat denk ik dat wel heel typisch is dat. Dat soort dingen. Dat soort oorskennen. En wat kan omrin bijvoorbeeld waan om de consument, het gedrag van de consument en de producenten te verhoren? Nou, dit soort dingen, dat ik hier ben en ik ben een squalenta en de ben op squallen te onderwijzen in hoe ze met plastic omgaan moeten en zou we samen met afval omgaan moeten. Dat is het belangrijkste. Hartelijk bedankt. Nog even één vraag. Hoe bist je überhaupt kaam met dit ding? Met mijn caddy. Oké, en hoe roept het achter in de caddy? Hetzelfde als in die container. Fantastisch. Nou, Pieter Bleker, een hele goede reis. Waarom dan? Mij de container. Bedankt, Pieter, van onderin. Ja. Jongens, 17.000, hè? Alleen nog in Friesland al. En dan weet je maar 600.000 mensen. Kijk eens 17.000. Maar net denken wat het wijzen in Zuid-Holland of Rotterdam of dat soort stedelijke gebieden. Waar het dan nog bij Iepen Up hebben we altijd aandacht voor poëzieën. Daar ben we gek op. En dan luisteren we graag naar en dat zetten we graag in het locht. Daarvoor werk je bijvoorbeeld Geer met dichterscollectief Rikst. En de dichter van de mannen stiert op het podium. Welkom aan Janneke Spoelstra. Dank u wel. Ik ben dus Janneke Spoelstra van het dichterscollectief Rikst. En ik lees eerst 3 gedichten voor. Die hebben net zoveel met dit thema te maken. Of het moet wel wezen dat goede poëzie lieke lang meegaat als plastic. Van het collectief willen we net alleen graag onze eigen gedichten naar voren brengen, maar we willen ook de oudere poëzie nijlippen inblazen. En daarom heb ik een gedicht meegenomen van de dichteres Rikst. Het collectief had de naam liggend, steeds maar van Rikst. En ze had 1 bondel geschreven, dat is deze dus. De Gouden Rieder is van 1952. En ik lees voor het gedicht De Liester. De Liester. Als in lichte nacht, dreamen wieken voor een amerij, is een nieuwe dream mij die melodij. Het verwielen lood dat in kiel ontdroot, naar de hemel kleurt, in het zwijgen van de simmernacht, tonen zeft en teer, fluitjen vol en kleer, het zwietste harmonieën voor het eer. Als je lichte nacht, dreamen wieken voor een amerij, is een nieuwe dream mij die melodij. Dat weer Rikst. Dan lees ik nog 2 gedichten voor van. Die komen in mijn bondel die in april verschijnt. Ik begin met A Tourist with a Local Bag. Het is een meertalig gedicht. A tourist with a local bag. Ik ren de Diekdel. Voor de vrouw die in een tuin aan het werk is, ben ik a tourist with a local bag. Maar ik ben hier net voor de zee. Ik ben hier net voor de stad. Ik ben hier voor een graaf. Met hulp van Google Street View vond ik het begraafplak.
Met hulp van een paar locals vind ik het graf. Met het flesje water en het broodje uit de local bag zet ik mij bij op een morkadel. Life is like spring water, zei het flesje. It runs in an infinite number of shapes. Doe, reist al lang net meer. Dus, zei ik, zet de foto op een steen en neem een slok. Je brachten ze die. Die linige leer stikken naar holle. De ontank is echt die om mij doel wij. Ik neem een hap. We eat bread with everything, zei Sto. Ik eet ballen bij den graf. En harkje naar de gashippers, het verkeer, neem foto's, verstuur een paar appjes dat ik tyfoon heb. Kom in, zei een broer. Ga zitten, zei de mem. Als hier ze me al die jaren al verwachten. I have good memories of your brother, zei ik, tegen de broer. That's why I'm here. Well, me too, zei er. En get naar je werk. I'm always talking to him, zei de mem. Knikt naar de foto in het kastje boven het onrecht. In my mind, he is not dead. Hoe leven kan iemand die deer is wezen? En dan het laatste gedicht van dit blokje. Dat is het Heite Ier. Dat is een cyclus van 12 versen, maar ik lees nummer 1 en nummer 4 voor. Het gaat door het versterren van uw site, tweeënlijn. En het staat ik al op www.rikst.frl. Het Heite Ier. 1. Het begint met een val. Oh, wat koor het in de titel mee verneren, de bult op een kop. Een goede rieder valt net. Doe koor het op het ijs smitten. Als ik die wurgers eerst maar kwijt ben, hield dit liedser de blokjes om. Dat er oors de gek mij hier en in een en amper aan te lezen wij. 4. Maar hij wordt er net beter van. Neem hem nou maar mee, tijd. Dat ik dat nachts s'nachts kouderend op het huisje nog eens denken zou. Hij, die zelfs zo'n scherp erg hier van ziekte. In eigen en oren hij rappelt. Bered de hoorn die het lof uit de groenluts. Dank u wel. Dankjewel. We zien jullie straks nog even weer. Ja, niet alleen onze afvaljuf is druk bezig, maar ook deze meneer, Peter Smit. Ja, ik zei meneer tegen je. Nou, Peter Smit. Dames en heren, even een applausje. Peter, jij bent kunstenaar. Ja. Maar ook iets meer dan dat, maar ik ben voornamelijk kunstenaar, ja. Maar ook directeur van Clean. Ja. Wat is Clean met een K? Clean staat voor klagen loont echt absoluut niet. Daar staat het voor. Wat een fantastische naam. Wat heb jij met plastic? Ik ben waarschijnlijk de beroepsmatige gekke Henkie van Nederland. In 2010 zag ik dat plastic een enorm milieuprobleem aan het worden was. En niemand wou mij geloven. Ik stapte naar politieke partijen, ik stapte naar milieuorganisaties, ik stapte naar kranten en niemand had zoiets van plastic is echt een probleem. Dus nou ja, goed, daar heb ik een soort oplossing voor bedacht om het wel in de kranten te krijgen, maar daar ga ik straks even iets over vertellen. Dus, Ja, inderdaad. Take it away, want jij bent inspirerend spreker.
Ga staan en neem ons mee in jouw verhaal. Applaus. Ik denk dat ik hier mag staan. Of, ben ik dan ook te horen voor de kijkers thuis? Ik kom uit Grun en ik ben hartstikke blij dat ik hier in Friesland wat mag vertellen. Maar goed, ik kom nu uit Amsterdam en ik versta dus alles wat jullie zeggen. En ik hoop dat jullie mij ook kunnen verstaan. Even een klein filmpje ter introductie van wat ik doe, dus ik hoop dat het meewerkt. Dus regie, ga uw gang. Oh, nee, het filmpje even terug. Kijken of het nu doet. Hij deed het net wel bij de test. Nog een keer, regie. Zullen we dan? Die zweten daar nu ongelooflijk. Nee. Kijk, ik werk met een Apple en dan komen zij met een Windows. Ja. Goed, dat is mijn geloofsbelijdenis. Ik ga even... Ik geef ontzettend veel lezingen inmiddels door heel Nederland. Vanaf 2010 ben ik bezig om proberen het plasticprobleem op de kaart te krijgen. Nou, iedereen weet het nu wel. Ik ben dus niet meer met het plasticprobleem bezig, maar ik ben met de oplossing bezig. Want ik denk dat dat veel leuker is dan met het probleem bezig zijn. Dus voor elke lezing doe ik altijd even een test. En die ga ik ook even met jullie doen. Willen jullie allemaal even gaan staan? Ik weet niet of dat nu goed gaat met deze bank, en anders vallen ze maar op. Mag ik de volgende slide? Dit hadden we afgesproken. Goed, dat hebben we al gehad. Jullie staan al. Volgende. Oké, stel. Jij ontdekt dat 1 keer per dag, meer hoef je niet te doen. 1 keer per dag de aarde aanraken. De gezondheid van alle toekomstige generaties ten goede komt. Zou je dat doen? Tuurlijk. Ja, tuurlijk. Nou, zullen we dat even doen dan? Oké, we gaan hem een slagje moeilijker maken. Jij ontdekt dat je dit niet stiekem moet doen als je dat 's avonds de hond uitlaat. Maar dat het beste werkt als je dat op een vol winkelplein doet. Zodat iedereen jou dat kan zien doen. Want dan neemt dat effect van wat jij doet neemt exponentieel toe. Zou je dat nog steeds doen op een vol winkelplein? Natuurlijk! Dus gaan we dat nog een keer doen, ja? Oké, dan gaan we hem echt moeilijk maken. Je vrienden en je collega's, die lachen je uit. Natuurlijk. Je vrienden en je collega's, die lachen je uit. Van, moet je hem nou zien. Hij moet zo nodig de grond weer aanraken. Maar als jij het lef hebt om daarmee door te gaan, dan wordt de kans steeds groter dat zij uiteindelijk mee gaan doen. Zou je het nog steeds doen? Natuurlijk. Natuurlijk. Nou, nog 1 keer dan. Dank jullie wel. En ik word hier altijd ontzettend blij van, want volgens mij, ik heb daar achter even niet opgelet. Misschien dat daar stiekem een paar mensen bleven staan, maar ik weet het niet. Jullie mogen gaan zitten. Ik word hier altijd ontzettend blij van. Want ik zie hier altijd, ik heb er inmiddels ongeveer voor 15.000 volwassenen, 20.000 leerlingen. Heb ik dit getest en bijna iedereen, bij leerlingen is het iets minder hoor. Maar, die gaan allemaal naar de grond. Die hebben zoiets van, ja, daar heb ik wel voor mijn kind over. Nou, precies, dat is wat ik aan het doen ben met dat stukje zwerverval. Ik ruim niet heel veel op elke dag. Ik ruim elke dag een beetje op. Want dan wordt het makkelijk om na te doen. Als je heel veel gaat opruimen, is prachtig, ga ermee door. Maar dan krijg je voornamelijk applaus. En ik heb liever dat die handen die klappen voor jou, dat die naar beneden gaan en iets oppakken. En dat wordt makkelijker als je weinig doet. Kijk, toen ik in 2010 begon, wou niemand mij geloven. Het uiteindelijk had ik door dat... dit is een site van Milieu Centraal in 2012. En je mag even verder klikken.
Zwerfafval zorgt voor veel ergernis. Het is echter geen probleem voor het milieu. Zwerfafval wordt structureel opgeruimd. Zijn jullie het hiermee eens? Ik hoorde toch iemand ja zeggen. Zwerfafval is geen probleem voor het milieu. Ik denk dat het een van de grootste problemen voor het milieu is. Want dat zwerfafval dat blijft niet gewoon liggen. Plastic is een prachtig mooi materiaal. Ik kan er heel uitgebreid over praten. Ik moet uitkijken dat ik dat niet doe. Maar plastic is een prachtig mooi materiaal. Het heeft 3 geweldige voordelen. Het is heel goedkoop te maken. Het is heel licht. Daardoor ideaal materiaal voor verpakkingsmateriaal. En het is ontzettend sterk materiaal. Plastic heeft ook 3 nadelen. Het is heel goedkoop te maken. Dus na gebruik gooi je het makkelijk weg. Het is heel licht. Dus als je het ergens op straat ligt, waait het makkelijk weg naar een slootje, kanaal, rivier. En het is ook nog eens een keer heel sterk. Dus het overleeft makkelijk een reis van 3000 à 4000 kilometer in het water. En komt uiteindelijk in de plastic soep weer naar boven drijven. Of komt in magen van vissen, want die denken dat het eten is. En uiteindelijk komt het op het bordje van mijn kinderen terecht. En jullie kinderen. Dus dat is waarom ik elke keer een stukje zwerfafval opraap. Want van dat stukje zwerfafval weet ik 100% zeker dat het niet in de plastic soep terechtkomt. Niet in de voedselketen en dus niet in het eten van mijn kinderen. En dus draagt het bij aan de gezondheid van alle volgende generaties. Nou denk je natuurlijk, 1 stukje opruimen heeft geen zin. Goed, daar komen we later even op. We gaan even verder. Kijken. Wat ik heb gedaan om te zorgen dat mensen doorkregen dat zwerfafval wel een probleem is. Ik heb in 2012 dit beeld in Amsterdam laten drijven. Daar zagen heel veel mensen, in Dordrecht zagen het 50.000 mensen. In Nijmegen, tijdens de Vierdaagse van Nijmegen, hebben 1 miljoen mensen het gezien. Maar dat is alleen maar zien, dat doet natuurlijk niet zoveel. Maar de pers wou er eerst niet over schrijven. En wat gebeurt er ineens als je zoiets geks doet als een kunstwerk in het water laten drijven? De pers komt naar mij toe. Het was een soort paard van Troje. De poorten van de media bleven dicht. Ik maak een gek beeld en leg dat in het water terecht. En al die journalisten komen op mij af. Waarom heb je dat beeld gemaakt? Ook tv-programma's kwamen op mij af. Van waarom heb je dat beeld gemaakt? Klokhuis, inmiddels bekeken door meer dan 1 miljoen kinderen. Kassa Groen, Jeugdjournaal 300.000. En de Hokjesman, altijd wat van de NCV, rot op met je milieu van de EO. En één vandaag, ongeveer 2,3 miljoen, want daar heb je 2 keer in gezeten. En laten we eens kijken wat het beeld gedaan heeft met de site van Milieu Centraal. Mag ik de volgende slide? En je mag nog even verder klikken, want dan kunnen we het ook lezen. En ineens ziet Milieu Centraal ook dat plastic komt in de voedselketen terecht. Dus de kracht van kunst die is eigenlijk enorm. Wiebes denkt dat kunst geen zin heeft. De kracht van kunst, ook poëzie, is enorm. Dus daarom ben ik nu weer een beeld aan het maken, omdat mensen geloven niet in mijn oplossing. 1 stukje opruimen, ze hebben het idee dat het te weinig zin heeft. Dus ik maak maar weer een beeld in de hoop. En daar ga ik straks mee met heel Nederland doorreizen. Dit is het beeld wat ik aan het maken ben. Ik heb nu alleen even de tenen bij me, zoals je daar ziet. Hier zie je al iets van de voeten verschijnen. Maar het beeld wordt uiteindelijk 12 meter groot. Mag ik de volgende? Thekla Reuten heeft met haar eigen baby, hier is nog even een pop, maar heeft echt met haar eigen baby model gelegen voor het beeld. Even kijken, gaat hij door? Oh nee, dit gaat niet automatisch door. Dus dit wordt het beeld en dan mag nog even verder. En dan zie je dus hoe groot het gaat worden. En we reizen daarmee door heel Nederland. Elke maand komt het in een andere provincie te liggen. En uiteindelijk wil ik natuurlijk, niet uiteindelijk, misschien begin ik wel bovenaan, Groningen, Leeuwarden. Ik wil het elke maand in een andere provincie hebben. En daar dan 1 maand die stad helemaal onderdompelen. En het effect van dat kleine beetje wat jij doet, dat is het belangrijkste. Want nu denken we allemaal, dat kleine beetje wat ik doe, dat maakt geen verschil. Goed, dit beeld is namelijk ook gemaakt doordat we mensen gevraagd hebben, wil je 1 stukje zwerfafval opruimen en dat aan ons geven? We hebben door heel Nederland verzamelbakken neergezet en mensen gevraagd 1 stukje zwerfafval opruimen en doneer dat aan ons. En op die manier hebben we deze hoeveelheid, en mag naar de volgende, deze hoeveelheid bij elkaar gekregen. Dit heeft in een kerk gelegen en dan zeg ik altijd, met het geloven in jezelf krijg je de kerken wel weer vol. Want dit is het geloven in jezelf. Geloven dat wat jij doet belangrijk is. 1 stukje opruimen. Veel mensen denken dat het geen zin heeft, maar er gebeurt iets prachtigs. Je wordt gelijk heilig verklaard als je het doet. Maar wat is nou het echte effect? Stel nou eens dat alleen ouders, niet de mensen die zeggen, heeft toch geen zin. Of mensen die zeggen, oh, moet de gemeente maar opruimen. Alleen ouders. Die iets over hebben voor de volgende generaties, voor hun kinderen. 1 stukje, meer hoeft niet.
Doe alsjeblieft niet meer, want er ligt niet eens genoeg voor iedereen in Nederland. Ja, echt waar, er ligt niet genoeg voor iedereen in Nederland. Nee, er ligt niet genoeg. Nee, echt niet. Maar we hebben niet door hoe krachtig, hoeveel mensen er zijn. We zien wel dat hoeveelheid vuil, maar we zien niet hoeveel mensen er dagelijks langslopen. Er komt straks een filmpje en die gaat je het bewijzen. Stel nou eens dat alleen ouders 1 stukje per dag opruimen. Dan laten we nu maar even kijken wat we dan gezamenlijk per seconde opruimen. Elke seconde. Ik duur 10 seconden om je te laten zien wat we elke seconde kunnen opruimen. Dus wiskundig helemaal verantwoord dit. Dit is geen abracadabra. Dit is gewoon echt uitgerekend. Ik heb visueel gemaakt. Zo krachtig is het om iets te doen waarvan je denkt dat het geen zin heeft. Het is precies hetzelfde als wat het probleem veroorzaakt. Mensen die dagelijks iets op straat laten vallen en denken, ach, dat ene stukje maakt niet uit. Dat zorgt ervoor dat er 8 miljard kilo per jaar in de oceanen bij komt. Als we die kracht nou eens omdraaien. Dagelijks iets doen waarvan je denkt dat het geen zin heeft en je doet het toch, maar op een positieve manier. Goed, we nog even 1 filmpje om het te laten zien. Hopelijk staat deze wel. Stel nou eens, wat zou er gebeuren als mensen dagelijks iets goeds doen, terwijl ze denken dat het geen zin heeft? Nou, we hebben een experiment gedaan. We zijn naar de vieste plek in Amsterdam gegaan. De allervieste plek die ik me kon voorstellen. De noordelijke IJoevers in Amsterdam. Die liggen bezaaid met troep. Je denkt dat er basaltblokken liggen, maar die zie je niet eens meer. Zoveel troep spoelt daar aan op die basaltblokken. Het zijn niet eens basaltblokken, maar goed, dat geeft een idee. Daar zijn we dus naartoe gegaan en daar hebben we met heel veel vrijwilligers, maar we zijn niet zelf gaan opruimen. We hebben mensen gevraagd die hier langskomen, zou je 1 stukje op willen ruimen? Heel veel mensen hadden natuurlijk zoiets van, wat heeft dat nou voor zin man, 1 stukje opruimen? Moet je kijken hoeveel er ligt, ga wat anders doen. Nou, we gingen door. Meneer, mevrouw, mag ik u wel vragen? Ja, je mag mij wel wat vragen. Zou u hier wat willen doen? Zou u 1 stukje op willen ruimen? Ja, ik wil best 1 stukje opruimen, maar wat heeft dat nou voor zin? Maar goed. Als ik jou een plezier daarmee doe, dan wil ik best 1 stukje opruimen. Als ik jou een plezier doe. Alleen die mensen hebben we nodig. Mensen die iets over hebben voor iemand anders. Dus we zijn er een tijdje bezig geweest met heel veel vrijwilligers. Die 1 stukje opraapten. En je zal zo zien wat het gevolg is. En je kan het natuurlijk al raden. Dagelijks komen daar iets van 3.000-4.000 mensen langs. Denken van, wat een troep hier, waarom doet de gemeente niet wat aan? Of we zijn met allerlei maatregelen bezig, waarom doet de politiek er niet wat aan? We vragen mensen 1 stukje op te ruimen en moet je kijken wat er gebeurt. We dachten tot 7 uur 's avonds bezig te moeten zijn. We hebben de laatste groep vrijwilligers naar huis moeten sturen, want we waren om 3 uur klaar. Die vrijwilligers waren boos, konden niks meer doen. Nou goed, dus pak 1 stukje op per dag, niet meer, want er ligt niet genoeg voor iedereen. Dus laat er ook iets over voor iemand anders. Doe het met een blij gezicht, want dan trek je volgers. Want ga niet boos lopen kijken van wie heeft dat hier neergegooid, want je doet het niet voor degene die het er neergegooid heeft. Je doet het niet voor de verpakkingsindustrie. Je doet het niet voor wie dan ook, je doet het gewoon voor je eigen kinderen. Denk daaraan en weet dat dat stukje wat jij oppakt, niet in zijn eten terechtkomt en je wordt gelijk blij dat je het hebt op kunnen pakken. Dank jullie wel. Dank je wel. Peter Smit, dank je wel. En van wat wil je kan aanstaan hebben Sjen, want je wordt dus werken aan, ik denk, de Chen van dat beeld, de plastic Madonna. Marianne. Yes, fascinerend trouwens. Ja, om daarin bij te zijn en hoe dat smolten wordt, dat is wel heel mooi. Ik sta naast Julia Meijer en jij bent van Plastic Attack, begreep ik. Wat doen jullie? Nou, ik organiseer op zaterdag 9 maart een Plastic Attack bij de Albert Heijn in Leeuwarden. En het idee is eigenlijk dat we met z'n allen samen boodschappen gaan doen bij de Albert Heijn. En je koopt eigenlijk die dingen die je gewoon nodig hebt. Misschien juist die dingen waar je denkt, dit is echt niet nodig dat het in een verpakking zit. Bijvoorbeeld komkommer, banaan of zoiets. En nadat we betaald hebben, willen we dan alles van de verpakking bevrijden.
en alle plasticafval in de winkelkarretjes achterlaten, om te kunnen laten zien hoeveel plastic er eigenlijk is. Ja. Wauw, dat is echt een heel tof initiatief. En daarmee wil je dus eigenlijk laten zien hoeveel plastic en hoeveel onnodige verpakkingen er zijn. Je hebt dit eerder gedaan, toch? Nee, ik heb het eigenlijk nog niet eerder gedaan. Nee. Dit is de eerste keer dat je dit gaat doen. Hier in Leeuwarden. Ja. Nee, ik heb gewoon video's en artikelen gezien dat het plaatsgevonden heeft in heel veel verschillende landen. In Engeland, maar ook al in Nederland, in Amsterdam en Groningen. En ik dacht, dit is echt heel top, want zo kunnen we bewustzijn daarvoor creëren hoeveel afval er is en hoe onnodig dat eigenlijk is. En ik dacht, het moet ook plaatsvinden in Leeuwarden. Ja. Dus wanneer was het nou? Zaterdag 9 maart bij de Albert Heijn, 12 uur. Bij de Albert Heijn XL. Ja, en moet je hiervoor aanmelden? Nee, je kan gewoon langskomen, maar ik heb ook een Facebook-event aangemaakt. Daar kan je even zoeken, Plastic Attack Leeuwarden, kan je op deelnemen klikken. En heel graag langskomen, al je vrienden en familie meenemen, want als er veel mensen zijn, is het hopelijk een grote impact. Yes, jongens, allemaal doen. Applaus. Dankjewel. Mooi. Ja. Dankjewel. Nou, ik zal proberen te komen. Dat lijkt me wel leuk. Ook benieuwd hoe de Albert Heijn daarop reageert. We zijn weer bij de afvaljuf. Nou, het landschap is enorm toegenomen. Vertel eens even, wat is er allemaal in jouw hoofd gebeurd tussen jou en de ponies dat het dit is geworden? Oh, nou dat gaat vanzelf eigenlijk. Ja. Nou, maar vertel, wat kunnen ze allemaal? Licht, ja. Ik heb net van iemand, dit komt van het strand hier, dat is zo aangespoeld. Dus dat is heel vers. En, Dat is een nepplant. Ja. Plant, ja. En wat zit er allemaal tussen? Dit is ook, ik raap ook altijd ieder jaar vuurwerkafval. Dit is de groene. Ik heb ook een hele emmer nog oranje afval. Even pakken nog. Laten zien. Van de schiettent, van de kermis heb ik ook. Alle schiettenthandjes. Ja, dat is ook afval. Een hele emmer nieuwjaarsafval, vuurwerkpuntjes. Dus, wat ligt hier tussen? Het eigenlijk van alles. Hè? En nu heb je het zeg maar neergelegd, dus decoratief. Maak je ook wel eens dingen die en kunstig en ook praktisch zijn? Dat je er daarna weer ook wat mee kunt. Ja, ik heb de broodbox bedenkt. Ik had hier ook nog even een afvaljuf Little Pony gemaakt. Prachtig. Workshop, ja. En ik heb even bukken. De enige is de videodoos. Dat is natuurlijk een handige broodtrommel, als je die nog hebt liggen. Een hele coole eigenlijk dan zo. Spider-Man broodtrommel, gratis en voor niets. Band eruit en brood erin. Dan heb je een broodtrommel. Nou, wat een geweldige tip. Ik zie filmkenner Aasing Waldhaus zitten. Heb jij nog veel overbodige videobanden? Helaas heb ik al mijn videobanden onlangs weggegooid. Maar ik had er natuurlijk heel veel mensen gelukkig kunnen maken met al die broodtrommels. Ja, inderdaad. Nou, zelfs van klassiekers en zo. Zonde. Ja, zonde, ja. Nou, hopelijk voor de volgende. Oh, voor een kwartje. Nou, maar voor misschien zelfs wel gratis. Dames en heren, we sluiten af met Janneke Spoelstra. Die een gedicht maken had, ek oer plastic, wat nou zien première krijgt. Heren kunstenaars. Even stilte voor de andere kunstenaar. Dank u wel. Janneke Spoelstra. Fantastic plastic. De kracht van plastic leerde ik al jong kennen. Zo wie ik een keer met mijn bij Paak en Beppe te thee drinken. En Beppe joeg eens een koekje bij de thee. Het wie gezellig zo mooi was. Om te pakken het plastic boekje, het plastic bakje dat de koekjes uitkwamen. En dat leeg op de tafel stier. Bij een waar frommelje woe. Zijn oude vrottershand kregen het bakje wel wat in was. Maar ze gauw ze loslieten, sprong het, maar heeg uit wat valske teren. Waar in een oorspronkelijke vorm op het plussen tafelskleed waarom. Paken zegt er mispriezigend nee. En bezocht het op een ei. Wij griepen de ronfelige hand naar het glinsterende bakje. Hij kniep en kniep. De reet-blauwe ieren op een hand zetten ervan op. Beppe en Mem en ik houden de zieken in.
Want op het laatst dus mem zei, nou dat slag het echt net, jer. Hoe het paken doen nou haar zeg. En hoe wilt het nog maar om en de bij jochentje zantig wie. En paken goed maar zijn skwand achter koe. Het leider als ik er nou aan waarom denk, alle jaar al in besletten. Us wrakselen met plastic soep, sap in de oceanen. Het werkstuk van Bojan Slat. MSC Zoe haar containers in uw zeeën. De vesten op www.rix.frl. En zelfs deze thema-editie van Iepen Up. Zat open post maar al zei, alles is in alles. Maar dus mem hier gelijk. Loslitten wie het bakje, nog hield het een bakje. En het geniesde us van de tafel onverwoestbaar aan. Ik ben fantastisch plastic, rapet. En het stikken te krijgen. Dank u. Dank je wel, Janneke. Ja. Ik krijg nog even vers van de pers Heat Nice. Dat zal ik even voorlezen. Want op 10 maart is vanzelf de klimaatmars in Den Haag. Op 10 maart. En ik heb nou bericht dat vanuit de gemeente Lauwert... daar zit een soort klimaatpaus. Dat is Boer de Boer. Die stuurt vanuit de freunen van Fossielvrij Friesland gaan die te jaren met meest Grains regeling dat Friese mijmelkoorreizen kunnen naar Amsterdam op 10 maart in gratis fossielvrije bussen daarhinnen. Dus dat is Joert besletten en van Waasje kist hij op zijn lijst opjaan. Dus waar tocht van ik wil skien naar de klimaatmars in Den Haag. Dat kan dus bij een gratis bus die ik nog fossielvrij riet vanuit Friesland al jaar opjaan, zo ik zei ze. Dan de tweede verrassing is dat wij haar nou correct mij Iepen Up Live 100 My Little Ponies kocht. Nou steen je toevallig 100 My Little Ponies op tafel. Dus iedereen die het wil mij een onspielde My Little Pony mij in mijn hoes. Alsjeblieft. En dan vooral natuurlijk net voortgooien, maar voor altijd mij bjatjen blauwen. Lekker kaamje en witte kan je wat. Dit wie Iepen Up Live deze keer. Hartelijk bedankt voor je komst. Oren wieken hebben we het oer alleen maar goed nieuws. Dus al je goed nieuwsverhalen en dan praten we door. Waarom stieten ze vaak slecht nice. Komt ze vaak naar voren in de media. En net het goeie nice. Daar komt onder oren ook Jan Slachter van Omroep Max. Dat is alleen nog een reden om die eens live mee te meisjen. Iedereen weer van harte welkom. Iedereen thuis ook van harte welkom om te zien. En meesken bedankt dat jullie hebben. Nog even lekker hingen. Tot volgende week.